Montana's binnen treien broers, althans dat spelen ze. En ze wienen jij ook al te zien in Clipcar. Haar eerste clip wie Teenage Love, maar het is alweer haast nog niet verlien. In de tussenkomtijd hebben ze in totaal 3 clips aan ons leveren. En dat is wel een record voor een bandje. En de 4e clip is ook al in aantocht. Hoe doen ze dat? Ja, wij kennen maar zien trein redelijk wat, dus we verzwaren hier de design van ons band. We maken zelfs de clips, we maken de opnames, we mixen het al. We proberen eigenlijk zo vol mogelijk zelfs te doen. Omdat we vaak wel een idee hebben van hoe het eruit zien moet, hoe het klinken moet, hoe het wezen moet. En als je alle treien wat kennen en gecombineerd kunnen we dus een leuk product maken, dan moet je dat ik doen. Hey jongens, hoe zit het met de Montana's op dit stuit? Ja, goed eigenlijk. Ik ben er ook bezig met ons nieuwe clip alweer. En ja, eigenlijk gaat het wel hartstikke best. Ik ben nu weer nummers naar Engeland thuisgestuurd voor wat mastering. En laatste kaart trouwens. En ja, daar ben ik in volle verwachting van. Daar wacht je wel af van wat het wordt. Laatste kaart. Chris van de Montana's had in Liverpool wennen en daar had hij gemusiceerd. Via zijn muziekvriend daar had hij contact zocht met de producer van de Wombats. En die is noodwaardig met een paar nummers van de man. Het wordt heel iets leuker. Wat zijn de plannen nou op dit stuit? De plan binnen dat wij teruggaan op de waai die we steeds maar in gaan binnen. Met het opnemen van videoclips en het schreeuwen van vestjes. En al hier ben we er ook mee bezig geweest. En dit hier proberen we eigenlijk meer nummers op te nemen, uit te brengen. En ja, in kwart, ik denk in een maand of zo dan, zullen we nog bij Radio Mercurius nog live optreden. Dus dat vind ik wel heel erg leuk, want dan doe ik een nieuw versje en dan in een akoestische versie. Dus dat wordt wel leuk, dat is ook wel nooit. Nou ja, we hebben in hier al een heel soort dingen. En we proberen nu gewoon op die lijn terug te gaan. En steeds meer nummers opnemen. Clips erbij maken. En lekker spelen, zo vol mogelijk live. In de tweede clip Never Let You Go van de Montana's werd het bandlid Enrico op grove wijze ontvoerd. Waar is Enrico op dit moment? Nou, hij is nog goed sprutsen, hè, Enrico? Nee, ik heb nog even zoen dat iedere wie. Wanneer heb je voor het laatst eten gehad? Hoe heen? Dat is een goeie. Ik heb voor het laatst ergens in de keuken gezien, maar waar weet ik ze niet meer. In de keuken? Ja. Ja, Michel, ja. Dat is niet jongen. Net achter de wasrek. Net moeten, Oh! Ik jij wat? Ik jij wat? Ik jij wat? Nee, wacht. Nee. Doe je erachter. Oh, Charles, ja. Oh, ja. Oké, kom maar. Je ziet allemaal trainen. Kom maar. Tja, Enrico is wel heel letterlijk met handen en voeten verbonden aan de band. De nieuwe clip komt eraan en die just natuurlijk als eerste hier bij Clipcar Plus. Ja of nee? Heb jij gisteren nog eten gehad? Nee! Eergisteren? Nee!